Ga je boodschappen doen? Ga je winkelen? Goed zo. Niet vergeten centjes te betalen, hè? Goed zo. Neem je ook een komkommer mee voor oma? Ja, kom maar. Komkommer, heb u dat, meneer van Albert Heijn? Komkommer. En een aardbei wil ik ook. Is lekker voor bij de yoghurt. Even aardbei. Heb u? Ja, is ook oké. Dank u wel, meneer. Ja, alsjeblieft. Nee, geen man. Emily. Emily is boodschappen doen. Oh, Emily gaat winkelen, hè? Emily? Ze wil boodschappen alsjeblieft.